zeg maar even, heb jij iedereen al aan dansen gekregen of niet? Ik heb die mensen nog... Maar ik vind dat ze moeten gaan staan hiervoor. Vind je ook niet? Nou ja, het is, want je hebt eigenlijk nog 1 kans nu. Ja. Dus we spelen er, zeg maar, we gaan richting het einde toe. Dus als je, jij moet het voor elkaar hebben, maar als jullie willen, is jullie laatste kans. En met een hele dikke Michael Jackson megamix. Dankjewel. Ja, dus de mensen hiervoor gaan gerust staan en dansen hoor. Achter kunnen ze het gewoon zien. Maak je niet druk. Kom op. Get up, boy. Kom maar staan, dames en heren. Get in your rocking chair, grandma. Took my baby on a Saturday bang. Boy, that girl with you is where I wanted to say. Said I believe a miracle, and a miracle has happened tonight. But if you're thinking about my baby, it don't matter if you're black or white. My message in the Saturday sun. I had to tell them I ain't second to none. And I told about equality, and it's true either you're wrong or you're right. Alright. But if you're thinking about my baby, it don't matter if you're black or white. Hey pretty baby with the high heels on, you give me fever like never ever known. You're just a product of loveliness. I like the groove of your walk, your talk, your dress. I feel your fever from miles around. I pick you up in my car and we'll break the town. Kiss me baby and tell me twice. You're the one for me, the way you make me feel. You really turn me on. You knock me off of my feet. My lonely days are gone. Blood is mine, gonna tell you right. Don't show your face in broad daylight. I'm telling you just what I feel. Don't hurt your mind, don't shoot to kill. Come on, lay it on me. I'm telling you on the count of 3 to show you stuff or let it be. I'm telling you what you're about. Show you better what you're about.
Jan-Peter van der Hoeven. Ruud Peters. Dames en heren, ja, jullie klappen al. Dan mag ik nog een heel groot applaus voor de geweldige show Dance van het orkest van de Koninklijke Luchtmacht met hun vocalisten en onder leiding van chef-dirigent Major Jasper Staps. Ja, ze staan ook. Ja, ja. Oh, kijk eens. We krijgen bloemen, daar wachten we wel eventjes op. En dat ga ik heel even overnemen. Want ik wil een keihard applaus voor Natasja den Toom, William Kersten, Michelle Knipscheer en Lara Koselea. Ja, nu we er toch staan en jullie ook staan, doen we er dan nog eentje, ja? Maar dan moet iedereen weer veilig naar huis. Dankjewel, tot de volgende keer.
Ja, dames en heren, dan mag u gewoon blijven staan. U kan niet anders bij dit lied. Dan kun je niet op stil blijven zitten.